ben Marleen Stoelwinder. Ik ben collageartiest. Ik woon in Leeuwarden en ik maak collages. Van bestaand beeld maak ik nieuw beeld. Ik zeg altijd zo, als ik iets doorblader en iets valt op en het blijft hangen als ik doorgebladerd ben of een volgend magazine heb gepakt, dan is het dus iets dat ik er iets mee moet. Of dat nou op basis is van kleur of vorm, dat maakt eigenlijk niet uit. Maar dan scheur ik het uit, leg ik het aan de kant, laat ik op me inwerken en soms pak ik het een maand daarna pas erbij, omdat ik dan pas weet wat ik ermee moet doen. Ik vond een roos in een tijdschrift en die heb ik op een lijfje gelegd. Alleen vond ik het niet zeggend. Het was niet één geheel. Het was echt een roos op een lichaam. En toen heb ik het aan de kant gelegd en tijdens mijn proces maak ik altijd foto's. En toen scrollde ik mijn filmrol door en toen dacht ik, heb ik een vulva uitgeknipt? Dus toen heb ik hem er weer bij gezocht. Dacht ik, dit is wat ik ermee moet doen. Dus toen heb ik benen gezocht en een hand. Waardoor het weer een heel nieuw geheel is geworden. Dus het ontstaat gaandeweg. En het is verkocht? Het is verkocht. Helaas, niet helaas, helaas. Ja, ik vind het jammer, maar ja, het is eigenlijk niet jammer. Maar dat heb ik bij elk stuk wat ik verkoop. Ik wil er eigenlijk niet van af, want je geeft een stukje van jezelf. Wat trekt jou zo aan in dit werk? Een beetje chockeren. Een beetje het randje opzoeken, een beetje de grens opzoeken wat wel en niet mag. Voor mezelf, omdat ik er dan meer plezier in heb, maar ook voor de toeschouwer. Dat ze moeten nadenken, wil ik hier naar kijken of wil ik hier niet naar kijken? Ja, die discussie opzoeken. En heb je naast je kunst ook een reguliere baan? Valt dat te combineren? Niet, dus ik ga mijn baan opzeggen. Spannend, maar wel, dit is echt wat ik wil. Dit wil ik al heel lang. Alleen was de mogelijkheid er niet, omdat er liepen wel dingen. En ik had wel exposities, maar ik haalde er lang niet zoveel uit. Dus dat ik nu gedaan heb bij Etalage. Dus nu ga ik ervoor. Dus Etalage is eigenlijk je springplank geworden om verder te komen? Ja. Er lopen een aantal projecten en ik geef workshops. En dat ging zo goed. Het was echt een proces samen. Zij zoeken iets uit, ze komen niet verder, ik adviseer ze. Vervolgens, ik zie het ook niet altijd, vervolgens zien zij het. Dus je maakt een soort van samen iets door middel van mijn advies en mijn kunstenaarschap. Dus het inspireert mij ook weer door te zien hoe zij kijken naar bepaalde dingen. Door te kijken via iemand anders kom je ook weer tot nieuwe inzichten.